De bever rukt steeds verderop in het Gelderse landschap en komt nu dus ook al voor in de Achterhoek. De aanwezigheid van het dier is eenvoudig te herkennen. We zien hier heel duidelijk de sporen van de bever. De bever heeft hier een boom omgeknaagd om van de bast te kunnen eten. Zoals je hier ziet zijn allerlei tanden te zien en haalt hij hier zijn voedsel vandaan. En ook dit soort glijbanen zijn typisch het werk van de bever. De dieren glijden er zo naar beneden het water in. En de bevers bouwen ook dit soort dammen. De bever heeft een hekel aan lopen, die wil het liefst zwemmen. Dus hij probeert hier een stukje waterbouwkundig ingenieurswerk na te apen. Dus hij heeft een mooie dam aangebracht en dan probeert hij hier achter het pijl op een bepaalde stand te houden, zodat hij al zwemmend voedsel kan zoeken. De bouwdrift van de bever kan zorgen voor een te hoge waterstand, wat bijvoorbeeld nadelig is voor de landbouw in de omgeving. Maar op heel veel plaatsen levert het geen probleem op en kan het ons zelfs helpen water vast te houden. Waar het wel tot problemen leidt, worden maatregelen genomen, onder meer door dammen deels weer af te breken. Het waterschap is dan ook vooral heel erg blij dat het de bever zo voor de wind gaat. Wij doen heel veel aan natuurbouw, aan bekerstel. En als je dan toch weer ziet dat dan ook de flora en de fauna daar op meeliften, dan doet ons dat best wel deugd. De verwachting is dat het aantal bevers verder zal toenemen. Maar de kans dat ze, zoals hier in Beneden Leeuwen afgelopen jaar zomaar opduiken in het straatbeeld, blijft uiterst klein.